orde. Over enkele minuten zullen we beginnen met de rubriek van de hengstveulens. En ik hoop dat de eerste veulens hier al zo snel mogelijk naar de ring toe gaan begeven, zodat we mooi op tijd kunnen starten. En dat we dus ook lekker kunnen doordraaien. Om ongeveer 10:30 zullen we de ring ombouwen, zodat we daarna de merriesrubrieken en nog een paar ruinen en een hengst kunnen gaan keuren. Allemaal heel veel succes. Het weer zal meehelpen en heel veel plezier vandaag.
Ja, een hele goede morgen hier op de stamboekkeuring in Vodden, georganiseerd door de vakvereniging Oost. Ik ben hier vandaag met mijn collega's Esther Reen en Peter de Mulmeester. Mijn naam is Manuel Gasseling. Ja, en ook vanuit de jury wensen we alle deelnemers vandaag veel succes en veel plezier toe. Inmiddels begonnen met de hengstveulens. Voor ons loopt veulen nummer 1. Dus een voldoende ontwikkeld veulen die ook voldoende hoogbenig is. Een sprekend hoofd heeft, een lange hals die iets horizontaal gesteld is. Verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft voldoende lengte, fractie hellend. Beenwerk aan zich heeft voldoende kwaliteit. Ja, in stap en in draf, daar maakt hij nog wel wat ruimte met het voorbeen. Maar we zouden graag zien dat hij zich in de bovenlijn wat losser kan laten. En ook dat hij het achterbeen wat meer buigt. En dan mist hij toch ook af en toe nog wel wat de tact. Vandaar dat dit veulen vandaag een 3e premie krijgt.
Ja, gaan we verder met de uitslag van veulen nummer 2. Dat is een royaal ontwikkeld veulen. Ook wel een hoogbenig veulen. Het hoofd zou iets sprekender kunnen. Wel een verticale hals die voldoende lengte heeft. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Het kruis heeft voldoende lengte, is ook wel correct gelegen. Achterbeen is een fractie sabelbenig, maar wel voldoende hardheid in de benen. In stap zouden we graag zien dat hij het voorbeen iets verder wegzet, maar is wel voldoende takmatig. In draf daar zien we voldoende buiging in het achterbeen. Zou hem wel iets verder onder de massa kunnen zetten, maar toont wel een voldoende zweefmoment in de draf. Het veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Ja, de uitslag van veulen nummer 5. Dat is ook een goed ontwikkeld veulen, voldoende evenredig gebouwd. Het zou voor het mooie een iets langer voorbeen kunnen hebben. Het veulen heeft wel een heel sprekend hoofd, een goede halsstand die voldoende lengte heeft. De hoofd-halsverbinding zouden we graag iets lichter willen zien. De bovenlijn zou iets sterker kunnen, maar wel een voldoende kruisligging met goede lengte erin. Ook een voldoende kwaliteit in het beenwerk, wat correct gesteld is. In stap zien we voldoende ruimte, daarin ook een goede tact, is ook actief in de stap. In draf daar maakt hij wel houding, is ook voldoende ruim. Zou graag iets meer souplesse in het lichaam willen zien. Vandaag goed voor een tweede premie.
De uitslag van nummer 3. Dat is wel een hoogbenig veulen die voldoende ontwikkeld is. Die zou in zijn totaliteit iets meer rek in het lichaam kunnen hebben. Wel voldoende sprekend is in het hoofd. De hals zou iets meer lengte kunnen hebben, wel voldoende verticaal. De bovenlijn zouden we graag ietsje sterker zien. Wel een goed gelegen kruis die iets meer lengte kan hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. De stap zou iets ruimer kunnen, maar het achterbeen sluit voldoende aan. En laat ook een goede tact zien in de stap. In draf dan maakt hij zich heel mooi. Heeft hij goed gebruik van het achterbeen. Loopt makkelijk in balans. Kan ook makkelijk schakelen in de draf. En daarom verdient hij vandaag ook een tweede premie.
Ja, gaan we verder met de uitslag van nummer 7. Het is een veulen die voldoende ontwikkeld is, al een sprekend hoofd heeft, voldoende lengte in de hals, zou iets verticaler gesteld kunnen zijn. Wat verder wel een voldoende correcte bovenlijn heeft. Het kruis is wat hellend, maar wel voldoende lengte. Het beenwerk is van goede kwaliteit, het is wel hard en droog. Achterbeen zouden we graag minder sabelbenig zien. In stap daar zien we voldoende tact. Er zou meer buiging in het spronggewricht kunnen tonen, zou iets krachtiger kunnen zijn. In de draf maakt hij voldoende houding en heeft daar ook wel een voldoende zweefmoment in. Het achterbeen heeft voldoende buiging, maar zou wel wat verder onder de massa gezet mogen worden. Maar in zijn totaliteit vandaag een tweede premie. En vond je het leuk, Sarah? Vond jij nou een mooi lopen, maat?
Ja, zijn we aangekomen bij dit laatste hengstveulentje van vandaag, nummer 4. Het is een evenredig gebouwd veulen die veel front heeft. Een voldoende sprekend hoofd, een lange hals die verticaal gesteld is. Zou in zijn totaliteit iets lichter mogen zijn, maar wel goed gevormd. Verder wel een correcte bovenlijn met een goede kruisvorm, ook voldoende lengte daarin. Het beenwerk is hard en droog, het heeft ook fijn beenwerk. Het achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. De stap is actief, zou er wel wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken, maar het is wel voldoende takmatig. In draf maakt een voldoende houding, ook een goede buiging van het achterbeen. Laat ook voldoende een goede takt zien in de draf. Met name vanwege het goede rastype en ook het goede exterieur krijgt deze vandaag een eerste premie. Mag ik vragen om de merrieveulens naar de ring te laten begeven, zodat we door kunnen draaien nu we klaar zijn met de hengstveulens. Dus de merrieveulens kunnen naar de ring toe komen.
Goed van jou. En een rode pet, hè? Zie je direct als ik foto's doorscroll. Oh ja, pet, Patricia. Ja, ik moet wel met water zien lopen. Daar is het kraan.
We zijn inmiddels gestart met de rubriek merrieveulens. Voor ons staat nummer 8. Dat is een goed ontwikkeld veulen die lang gelijnd is, ook hoogbenig is. Voldoende sprekend in het hoofd, een lichte hoofd-halsverbinding. Verder wel een verticale hals met voldoende lengte, correcte bovenlijn, goede kruisvorm met voldoende lengte daarin. Ook het beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit, is ook wel correct gesteld. Dat heeft ook wel lang gecoat. In stap, daar zouden we graag iets meer ruimte willen zien in het voorbeen, ook wat krachtiger zijn. Het is ook wel wat kwetsbaar in stap. In draf zien we een goede houding. En laat ik een goed zweefmoment zien. Voldoende buiging in het achterbeen. Zou iets verder door kunnen treden. Vandaag goed voor een tweede premie.
Die zijn mooi, hè? Zijn die van... Oh, prachtig. Gaan we verder met de uitslag van nummer 9. Het is wel een goed ontwikkeld veulen die ook wel lang gelijnd is. Hoofd zou wat sprekender kunnen. De hoofdhalsverbinding zou ook iets lichter kunnen zijn, maar wel een lange hals die voldoende verticaal gesteld is. Verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft voldoende lengte, wel iets hellend. Beenwerk heeft goede kwaliteit, is ook wel correct qua stand. In stap, daar zien we wel een goede takt. Dan zou hij wat ruimer kunnen stappen. Dan zou ik graag zien dat hij wat meer lossigheid in die bovenlijn toont. In draf, ja, dan mag hij ook wat meer in oprichting lopen. Het zou wat krachtiger kunnen zijn. Wel een goede takt daarin, maar dan blijft hij toch wel hoog in het kruis met ja, toch wat weinig lossigheid in die bovenlijn. En vanwege de bewegingsvorm vandaag krijgt hij het veulen een derde premie.
Mooi, gaan we verder met de uitslag van nummer 12. Dat is een veulen die wel voldoende ontwikkeld is, ook lang gelijnd is. Voldoende sprekend in het hoofd. Voor het mooie een iets lichtere overhalsverbinding kan hebben. De hals is iets horizontaal, maar heeft voldoende lengte. Verder een correcte bovenlijn heeft. Een goede kruisvorm met een goede lengte daarin. Het beenwerk is hard en droog, ook correct gesteld. Het beenwerk is ook mooi fijn. In stap daar zien we voldoende ruimte, goede takt. Achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf daar zien we ook een goede ruimte in het voorbeen. Maakt voldoende houding daarin. Laat daar ook een goede takt in zien. Dit veulen krijgt vandaag een eerste premie. Nou, ik ben benieuwd. Ja. Nee, moeten we even ontspannen. Ja. Die orenkoop, die doen we niet. Die gaan we Toepievak. Wat zeg je? Toepievak.
Wat doet hij nou met het apparaat? Oh, dat is een stok met het. Nou, hoe dan ook, hij heeft een mooie prijs opgenomen. Gaan we verder met de uitslag van nummer 13. Het is een veulen die goed ontwikkeld is, lang gelijnd is. Een veulen die ook goed in verhouding staat, wat dat betreft dan wel een correcte exterieur heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is lang en verticaal, correcte bovenlijn, goede kruisvorm met veel lengte daarin. Het beenwerk is ook goed gesteld, voldoende kwaliteit in de benen. In de stap dan zouden we graag zien dat het voorbeen wat verder weg zet en de achterbeen meer buigt. Dat hij af en toe toch wel wat moeite heeft met de goede tak te vinden. In draf daar zien we voldoende ruimte, ook een goede buiging van het achterbeen. Zou in zijn totaliteit iets meer in oprichting kunnen lopen, maar maakt wel voldoende houding. Totaal vandaag goed voor een tweede premie. Dus de eerste premie. Oh ja. Ik, voor mij is het... Die moeder die af en toe
Goed, we hebben nu in de baan nummer 14. Dat is een veulentje die voldoende evenredig gebouwd is. Een sprekend hoofd heeft. De hals is voldoende verticaal. Heeft ook een goede lengte in de hals. We zouden de bovenlijn graag iets sterker willen zien. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Maar wel een voldoende kwaliteit in het beenwerk. Verder ook wel correct gesteld. De stap heeft een goede takt. Is voldoende ruim. Het achterbeen sluit daarbij voldoende aan. Zou iets krachtiger kunnen zijn. In draf daar zien we ook een goede ruimte. Maakt een goede houding. Kan makkelijk schakelen in de draf. Zou het achterbeen iets verder door kunnen treden. In zijn totaliteit vandaag een tweede premie.
fiets op. Kom maar. Doe mee. Kom maar. Dit laatste ook? Ja, 11 van Pona. Mooi hè? Schiet. Mooi gewoon. Mooi. Probeer te bellen naar Richard. Ik heb het jou wel gezien. Nee, maak hem maar uit. Nee, ik heb net hier de stad al op kop gehad. Maar ik ga wel naar de auto en ik ga wel even bellen. Maar die sleutelman... Ik heb dat vroeger nog heen gekomen. Dat is wel leuk. Dat is wel leuk. Maar je had een jas aan. Ja, dat is ook job. Dat kan je allemaal niet omhouden. Ja, dat kan je allemaal omhouden. Pak hem dan nog aan. Oh, nee. Ik wou niet. Ik zei, nee, ja, dat ben ik wel. Ik denk dat ik verkeerd juist niet gezegd. Maar ik gewoon moeilijk ben zitten. Ik moet zien dat ik doorstuur. Hey hoi. Yo. Ja, Coco die belde mij dat ze in Exlo een presentatie hadden Die stond je maar met een om. Ja hoor. Nee, dat eerste. Belletje van Coco. Oh, is goed. Yo. Goed, later. Wanneer? Ja, vorige week heb ik alles gehaald, maar toen was ik net rustig. Wij weten nog niet wat merk. Hé? Ja, ik ben nou weer niet daar.
30 minuten zitten. Ja, dan hebben we nummer 15 in de baan. Dat is een veulen die op stand heel veel front toont, die een goede halsvorm heeft. Wel een sprekend hoofd. De hals is ook lang en verticaal. Ja, bovenlijn zou iets sterker kunnen, maar wel een voldoende kruisligging en lengte. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar wel voldoende gesteld. Ook wel lang gekoot. In de stap daar zien we een goede takt. Voldoende ruim in het voorbeen. Voor het mooie zou die iets meer buiging in het spronggewricht kunnen hebben. In draf daar zien we veel balans, kan makkelijk schakelen. Veel lossigheid in het lijf, goede souplesse daarin. En mede door die goede draf en het goede rastype vandaag een eerste premie.
zullen straks wel even kijken aan we thuis zijn. Ja, we moeten nog met 8 weer over de keuze. Ja, daar ben ik mee, ja. Want, we moesten de 5 in 1 rubriek. Ja, maar ik hoop dat hier om 1 uur afgelopen is. Hoe lang? Voor de uurtje rijden, bij Zutphen. Ja, dan hebben we het laatste vullen in de baan, nummer 11. Dus een wel lange lijn vullen die een voldoende romprichting heeft. Het hoofd zou ietsje sprekender kunnen zijn, maar wel een goede halsvorm met voldoende lengte. De bovenlijn is voldoende sterk. De kruis misschien iets hellend, maar wel een correcte lengte daarin. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook voldoende gesteld. In stap zouden we graag zien dat hij toch iets ruimer stapt. En die heeft toch ook wel moeite om het goede ritme te vinden. In draf daar zien we veel zweefmoment, maar zouden we wel graag zien dat hij het achterbeen wat verder onder de massa plaatst. En, ja, mede door de bewegingsvorm is met name stap vandaag een derde premie. Via een oude volgens mij. Ja, dan uit, ja. 10:40. Wat lezen we? 10:40 zeg. 10:35 zeg. Hey. Oh ja, ja, staat namelijk een vaste. 18 en 19 ook. Heel goed, keuren ook. Ja, we hadden 50 verder. Ja, zeker waar je weinig discussie hebt. Even kijken hoor. Kijk, dit moet niet beter zijn. En dit moet minimaal 65. Kan niet, hè? Dat is 60, dat kan maximaal 55. Pauze of zo. Ja, ze moeten even die ring opbouwen en dan gaan we zo weer verder. 10 over half 11 schouder verder. Oh ja. Hebben jullie nog even gauw een pitstop nodig? Manuel is weg. Jullie zijn goed voorzien? Ja hoor. Kan ik jullie er erg blij mee maken? Of, Voor mij hoeft het. alles happy? Ja hoor. Koffie erin, dan maak je het samen nog even blij. Ja, maar wel. Ja, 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 die liggen hier. Ja, in de tas. Ja.
probleem. En de diepte, ja. Hij zei, ik denk dat hij 20 is. Ja. Nou ja, dan België, maar nog na. Oh ja, ja, maar nee, iedereen. Maar nee, de afspraak is hier ook niet ongeveer met jullie. Het is niet echt geschikt. Deze 10 meter die is nu... Oh ja, nee, dat is een... Oh, ik dacht dat je bedoelde is bij een breed. Nee, dat is niet zo doen. Nee, dat hebben we afgesproken en zo. Ja, ik kan met die ingang Ja, dat snap ik, maar de ingang wil je sowieso dicht hebben, toch? ja, die gaat wel dicht, maar daar met de zware driehoek. Denk dat je bij de wiskundeles op school niet geslaagd was. Nee, maar alweer wel moet een andere rit maken. Bij andere jaren doe ik ook altijd zo hier. Ik denk dat je bij hem die paal ongeveer hier moet zetten. Ja, hij moet eigenlijk wel... En dan zo. Zo, Dit moet ongeveer 10 meter zijn, want anders klopt heel die hoek niet. zo gaan deze nooit. Maar in het buitenland staat natuurlijk en als je ook een keer dat moet aanpassen. Dus voor de organisatie ook in de Canada-toestanden en zo. Dat je denkt van, dan valt het daar nog wel mee. Ja, Canada is wel goed georganiseerd hoor. Maar ook al landen dat het echt... kijken naar de bodem en dan denk ik, oh... Ik heb wel eens iemand moeten doen op een rundel. En een kaart, werkelijk. Ging ze hard naar beneden en kwamen ze hartstikke omhoog. Dan moet je dan een e-bot doen. Maar dan denk ik, soms zullen mensen ook zonder verstand gebruiken ze dat niet. En dan denk je, dan hebben ze geld zat om die paarden, gehouden, te doen. Nee. Maar daar
En dan met ondertiteling van de weervrouw. Maar die Afrikanen hadden zoiets van... nee, niet. Die deelden er zo in dat ze dan met elkaar ook met vrouwen moesten werken. En vrouwen vaak boven hun. Eigenlijk in functie. Man, ja, problemen. Ik wende maar aan. Ik heb daar wel vaker gestudeerd. En we willen ze altijd dat ik de tuinfabriekjes daar ook even doe. Maar er zitten gewoon mannen bij die kijken niet aan. Hè. Dan moet eerst een inspectie doen. Hè. Dan eerst met de AV en dan knikt je even netjes met de zuur. Minder waardig. Ja, ja. Echt minder waardig. Op mijn manier dan werk je eraan. Van wende maar aan. Want de helft van de wereld bestaat uit vrouwen. Die gaan er niet zou aan mee. zeggen dat je Alleen om met kinderen te maken. Nee, precies. We hebben ook hersens gekregen. Ja. Oh, dat is een probleem. Ja. Nou, het is 6 meter, dus anders zal het eruit vallen. Maar een zaag, nee, dat is niet echt. Oh nee, ik ben met dit niet eruit. Ja, krijg een zaag mee. Dan moet weer terug in de kabel. Oh, wacht. Waar ligt die? Nee joh, hoe staat Nog 15 ongeveer? Ja, dat is de helft. Maar dat is niet te lang hoor, want het komt een stuk vaak. Dus kun je dus... Ja. Dat is 3 ongeveer. Dus we kunnen vertrekken en ook kunnen komen. Maar weet je wat gek is, hè? Dat zie je per vakvereniging. Nou ja, of vakverenigingen. Die krijgen op een gegeven moment aan het begin van het seizoen ook wat mee, van het stand. Dat is heel gek, maar bij ons, als we een nieuwe tekening krijgen van de baan, die wordt in het bestuur voorgelegd. En ook richting de baancommissie. Dus we houden altijd dan, zeg maar, wat er voor op het laatste tekening is. Dat is bij heel veel vakverenigingen. Ze maken er zelf maar wat van, hoor. Bij ons staat gewoon in het draaiboek, zeg maar, afmetingen baan. En dan gaat dat plaatje er naartoe. En dus, Ja, en dan kun je nog een keer sturen, maar... ja, maar dat is wel leuk. Helemaal goed. Geel. Ik ga je terug. Door, toch? Terug. En door? En de tv wil nog naast staan. En ook het lampje boven het vuur. Wil je misschien een beetje meer gaan nadenken? Nee joh, maar en dan heb ik in die comments maar eventjes Eva's ding van gisteren gedeeld.
u zelf ja, of moet ik het doen? Ja? Het kaartje ook? Ja, dat vind ik wel, maar niet verraad. Hoi, hoor ik? Oh, goed. Jij had ook een belletje gekregen, toch? Van Coco? Ja. Ja, ik zat even na te denken, het is hier om 1 uur afgelopen en nou, ik moet nog opbouwen. Ja. En dan in die kant draaien. Dus ik zou het of net wel of net niet redden, denk ik. Ja, dat was dit, hè? Dus, de Veulen? Nee, vorig jaar toch ook net z'n tweede. Oké. Het is ook niet met, het is niet Jan de Kiesel. Is dat wel? Oké, wat moet ik daar nog even bellen, Oh, dat is met de ja. Oh, dat is dan de vierde. Mette was de eerste. Ja, dat is misschien beter als jij dat doet, denk ik. Roos, ja, 8 plus. En dan. En dit is 4. Ja, nou is die allemaal 4 stil. Oké. Nee, ja. Dus ik ga maar gewoon heen even bladeren en kijken wat ze willen. Nee, nu. Ja, maar met die kunnen we nog. Die is van vorig jaar afgespeeld. Maar ja. Ja, we hebben beloofd, we gaan hem laten keuren. Ja, ik zal niet weten welke keuring. Ja. Ja, die hebben velen nog en die staan nu nog in dingen, dus daar kun je niks mee. Ja, ja. Klopt, je mag. Dan doe ik dat wel even. Is goed. Jo, thanks. Ja, joh. Jo. Wat wordt er hier? Met heb je niks, want daar kwam omdat ik iets in de poten heb. Jullie aan het fouten worden. Jullie aan het fouten worden. Nee, maar hier is jullie aan het fouten. Nee, maar ik dacht eerst dat ik hem zou zeggen. Van maandag nog volgende week ook samen. We zijn nog te doen. Ja, het moet lukken worden. Ja, ja, je moet even je handen op. Ja, het is een koffie aan morgen. Ik zou kunnen wel zeggen dat we dat wel even doen. Dat is even die volgende vroeger, ja, heeft wel allemaal gemaakt. Nee, die kon niet. We zijn klaar met lesgeven. We hebben vooral een volgende binnen gehad. Nu moet ze volgorde binnenkomen, neem ik aan, toch? Van welke volgorde? Nee. Stel maar even op.
Goed, we zijn inmiddels aangekomen aan de opname voor 4 jaar en oudere veulenboekmerries. We hebben hier in de baan staan nummer 19. Dat is een merrie die voldoende lang gelijnd is, al een sprekend hoofd heeft. En een hals heeft met voldoende lengte, ook voldoende verticaal gesteld. Ja, we zien wel dat hij wel wat een S-lijn heeft in de hals. We zouden wel graag zien dat de bovenlijn wat sterker is, met name de rug-lendenen aansluiting. Het kruis zou wat langer kunnen, is wel fractiehellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel verder wel correct gesteld. De stap is ruim, voldoende krachtig en laat daarin ook een goede tact zien. Alleen in de draf zien we wat hoger ritme. Het zou die wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Ook het achterbeen zou wat meer kunnen buigen en onder de massa geplaatst wordt. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek vandaag zonder premie. Moet de volgende binnen moet komen? Dat is makkelijk. 16, 17, 18. Ja, erop worden er één. Ja, Lisanne doet het. We zitten niet met een afstand, hè? Nee. Goed, wij zijn eruit. Dus we kunnen nummer 18 opstellen. Nou, in deze groep hebben we 4 paarden gekeurd. Deze 3 paarden terug voor een primering. Voor ons nummer 18. Het is wel een hoogbenig paard die een lang voorbeen heeft, die opwaarts gebouwd is, iets meer rek in zijn lijf zou kunnen hebben. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal, zou iets meer lengte kunnen hebben. Wel is de bovenlijn strak, zeker de lendenenpartij. Het kruis zouden we graag minder hellend zien, ook iets langer. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn. In stap daar zien we voldoende ruimte. Goede tact daarin. Zou iets krachtiger kunnen zijn. In draf zien we een goed zweefmoment. Zou het voorbeen iets verder kunnen uitleggen. Maar is wel voldoende krachtig daarin. Vandaag wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben wij nummer 17. Dat is een merrie die iets opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. In zijn totaliteit iets meer rek in het lichaam kan hebben. Voldoende edel in het hoofd. De hals is voldoende verticaal met genoeg lengte. Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis zou minder hellend moeten zijn, ook wat meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. En met name in de koolstand in het achterbeen, daar zou wat correcter kunnen zijn. In stap zien we voldoende tact, voldoende ruimte.
Zullen we iets meer krachtig kunnen zien. In draf zien we een voldoende zweefmoment met een goede souplesse. Voldoende buiging in het achterbeen, die wel iets verder door mag treden. Vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Ja, dan op kop in deze rubriek, nummer 16. Dat is wel een langgelijnde merrie die voldoende in verhouding staat. Sprekend in het hoofd. Een hals die lengte heeft, ook goed gesteld is. Correcte bovenlijn. Kruis heeft veel lengte. Het zal wel wat minder hellend kunnen zijn. Verder wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. Voor royale hoeven. In stap zien we een goede ruimte en een goede tact. De merrie stapt ook goed door het lichaam, waarbij het achterbeen aansluit. In draf zien we voldoende ruimte, goede buiging in het achterbeen, zal voor het mooi iets opwaarts kunnen draven. Maar gezien zeker de goede stap vandaag en het correcte exterieur wordt deze merrie ster met een tweede premie. Eigenaren van harte met deze resultaten. Ja, dat Mädchen hat ja direkt hier geradezu. Geradezu. Das Pferd, das geradezu zu sehen ist.
luisteren. Doe je met een goed hart. Ben ik diep. Kijk, dat komt ja. Ja, dan gaan ze terug, maar goed. Welke kleur? Ja. Nee, dat is niet zo. Vandaag niet. Welke leeftijd zijn ze nu? Ik ben 3 jaar. 3 jaar. Dat laat zien hoe mensen het doen kunnen. Dan moet ik filmen dat jij kan kijken als je wil. Met jouw telefoon of met voor mij? Achter. Ja. Er staat er, wat is dat? Ja, dat is dat in de been. Maar dat is ook. Staan. Staan. Nee, dat ja, met de paarden komt dat staan. De hele omnibus? Ja, Dan moet je
Dit is mooi, hè? Wow. Mooi, mooi, mooi. Die is ook mooi, hè? Zo, mooi, hè? Zie je dat, baby? Komt hij uit? Goed getraind. En groen vasthouden. Ja, jij maar vast. Jij van jou. Hallo. Hey, van jou. Papa, echt een dit.
Tom en Sanne. Nee. Ja, sorry. Heel groot salfeestje. Kom, ik sta boven. Mag ik boven? Ik lig gewoon in de kantine. Nee, ik lig hiervoor. Dat heb ik ook gedaan. Ik kom terug. De eerste keer lag ik alleen. Tot gewonnen. Lag ik op de grond met die veel op de grond. Maar? Ik heb alles gefilmd zodat iedereen ook te doen. Ik heb met Oh! mooie lijst.
hebben doorgereden worden. Op de aanpak. Van jaren heel goed. Ja, met de vrije oefenen. Ja, goed. Met kleren heb ze het wel. Ja, zeker. Die met die aan kan lopen. Ja. Hé? Even centen zijn. We gaan meemaken. Oké. Ja, toch? Ik wil alleen maar een dingetje openen. Ja, voor mij zijn we. Toch een beetje. Ja, ik zag het. Yes, ook nog. Top. Ja, Jeroen mag ook helpen met hem. Als het goed was. Nee, gewoon nee. Dat zei hij ook. Ja, dat is goed. Ja, maar dat weet ik zeker dan.
30 Zo in, dus ik denk, oh, dan kun je het gewoon eruit. Ja, van Veulens tot... Als Arno aan het paard komt, dan is het klaar. Ja? De eerste keer dat doet hij de tweede niet in dan interview. De uitkant interview. Ja, dat rijdt. Dat was de eerste wedstrijd. Maar Arno, de vrouw doet er wel bij, hè? Arno. Die komt meteen, die had alle kanten laten zien. Daarna was het klaar. Dus er deed niks meer bij Arno. Helemaal niks. Hij komt met de klompen eraan te komen. En toen schiet hij erin. En Arno komt eraan te komen en toen is het niet meer. Nou, we hebben wat meestal nog gedaan. Stonden wij. Ja, ik moet nog even scannen. Arno is niet gewoon weg. Ja. Kijk. Ja. Hij zal het belangen. Van deze 10 dagen in de touw geweest, dat ik een paar weken ervoor is op vakantie geweest naar. Nou, het is maandag is terug op de touw. En ook het stijgen gaan lopen.
geen idee, maar het mag officieel niet meer. Dat is de oren, die moeten nu dichtgemaakt en dan het laatste stukje mag je langs Sommige die ik ben naar Parkenberg gegaan. Die zitten ze 1, 2, 3 dagen gebrand. Die scoren helemaal keihard. Zelfs op een gegeven moment te winnen. Nee, dat zijn regels voor je. Ja, precies. Dat was dus nog heel erg voorstellen. Ik zie hier verschillende paarden inderdaad. Mooi met de babyolie helemaal mooi afgemaakt. Vind ik ook. Ik neem aan dat de jury daar ook wel net dat ze dat ook meenemen. Dat mag natuurlijk officieel niet. Is het duidelijk? Nou, ik zit niet achter. De Vries voor jou ook mee? Nee, ik zit meer in... ik rijd liever. Ik ben niet zo'n keur. Ja, ik zit met fokvereniging. Meer om het zadel dan... Een fokje en een boer. Nee, wel gedaan. Fokt inderdaad, maar toen was in die coronaperiode toen nog eigenlijk de wedstrijden rijden met je stil. Ja, en nu kun je weer voor de wedstrijd. Dus dat is altijd een lastige combi. En ik heb trouwens nu mijn werk verkocht, ik heb nu een hengst van jachtsadel. Dus nou ja, dan wordt het ook al... Wel een Fries? Ja, zeker, dat wel. Ja. Ja, ik ben heel blij mee dat je op mijn pad is gekomen. Heel lang gezocht, echt heel lang. En ik heb ook jonge kinderen, dus ik hoop dat het een lief paard is. Dus ik had nooit gedacht dat er een hengst uit zou komen. Maar hij is echt, de kinderen kunnen een krukje ernaast staan en Rinze. Rinze van Oostenburg. Ja, van Oostenburg? Van Oostenburg, ja. Echt heel blij mee. Dus, en hij kan ook meer. Ik ben nu 6 met hem, maar hij kan echt nog wel een paar stappen hoger. Dus dat is echt wel heel blij mee. Ja, dat is echt gewoon een goede combinatie. Ja, we hebben echt geklikt. Ja, precies, dan doe ik het graag. Ja, en dat is soms ook, weet je, een paard kan nog zo goed zijn, maar je moet samen weer doen, hè. En dat soms ook het ene karakter past beter bij je dan het andere karakter. En is je wel in de fokkerij of... Ja, heb ik gezeten. Gezeten ja, dus. Ja, in 3 eerste training. Kijk. Dat was ik ook wel mooi. Je moet verveulen, maar dat hadden ze bij Huis. Ja. En dan, nou, ik ben samen het eerste jaar. En de vader was niet zo lang voor de rijden. Oh, dat ging het. Ja, het vond ik allemaal tekenen. Ik denk, bij deze manier niet bij. Nee. Ja, toen was ik wel een paarden kwijt. Ja, dat is toch wel wel. Ja, dat is lastig, zo'n beslissingen. Oh. Ja. Je moet het nog van IJsland. Ja, ik ga gewoon snel afbouwen en natuurlijk wel even een avondtijd. Maar ik verwacht dat dat... plezier geven. Oh ja. Op je af, joh. Leuk is dat eigenlijk. Ja, heb jij een BB-huis staan? Ja, ik ga gewoon een melkverbruik. Dat is wel heel fijn. Ja. Je woont hier in de buurt? Nee, in Oost, tussen Deventer en Rotterdam. Oost? Oost, ja. Oost, ja. Ja, ik snap de vraag misschien. Wat er binnen mag komen. Oh, misschien zal ik even naar de komst hebben. Dit is 1 gasprietje. Oh. 1 gasprietje. Zie je? Oh. Isanne, Hoe werkt het gratis? deze volgorde. Oké. Ja? Ja.
Dat is een spannend moment. Ja, natuurlijk. Wat leuk, als die scherm wordt neem aan en niet. Nou, ik vind het ook nog heel leuk dat je alle cursussen gedaan hebt. Oh, deze kies. Dat maakt het zoveel leuk. Het was alleen nog maar in Drenthe. Nu wordt het overal gegeven. Heel leuk. Het is zo leuk dat je dit kan zien. Het is mooi waar. Je weet ook een beetje waarom. Ja, fantastisch. Ik heb met Caribbean Oh ja, ja. Jij bent helemaal overgestapt van bruin naar zwart. Ja, ik heb altijd van alles gehad. Het was bij Haflingers, Pinkers, Caribbeaners, Anglo-Arabieren. Overal leer je weer wat van. Ja, maar van vroeg uit wel een gereed uit het Noord-Fries voor kennissen van ons. Dus daar toen heb ik altijd gezegd, waar mijn Friese hengst is. Nou, is het niet gelukt. Ja. Karakter, hè. Dat is nu ook. Ik ben ook niet Friese hengst, maar kinderen kunnen gewoon een voetje ernaast gaan borstelen. Ja, hoe fijn is dat, hè? Dat is heel Karakter is toch wel... ja, dat precies. Maar dat is ook helemaal niet zo lang dat het erbij zit. Ik vond het wel heel belangrijk. Ja, ik vond het ook altijd raar dat ze daar niet op keurden. Nu is dat wel zo. Dan zit hij net zo mooi gaaf aan. Hij moet het wel voor jullie weer doen en hij moet wel mee willen. Ja, ik heb mijn eerste Fries, dat was zoals op de gemeente. Dat was echt een klootzak. Je hebt er amper tussen. Ja. Ja. Ik vond het wel jammer. Ik kreeg geen hulp van elkaar. Nee, ik moest zelf aan doen. Ik vond het wel jammer. Ja, dat is ja. Het wordt weer warm zo. Ja, heerlijk joh. Overwanige paarden, hè. Dat is aan de loop der tijd veranderd. Ja, dus 3 jaar is er nog niet uit. Nou, 2 jaar door. Ja. Nou, ze worden allemaal een mooi punt. Een mooie stad, een mooi draad. Wat willen ze zien, hè? Wat zeg je? Dat is ook weet van de Ja. vraag. En heb jij ook nog favoriete hengsten gezegd van deze hengst? Nou, ik vond zelf IJsland ben ik eigenlijk van zien we in het buitenland hoor, maar daar heb ik zelf ook een filmpje van gehad. Dat vind ik vooral onder het zadel, onder het klim. En dat is echt bloeiend. Van welke hengst? Van welke hengst? Stel hem maar op. Ja, 6. Oh, denk dan. Ja, 6. Ja, wij zijn er zover uit, dus nummer 24 mag opstellen. Dan gaan we over tot de uitslag van rubriek 6, 4-jarige veulenboekmerries. Te beginnen met nummer 24. Dat is een voldoende langgeleide merrie met een positieve romprichting, voldoende sprekend in het hoofd. De hals zal wat horizontaler gesteld kunnen zijn.
Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis zien we graag wat minder hellend. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. In het voorbeen zou hij wat meer gelijkheid kunnen hebben in de kootstand. In stap zien we voldoende ruimte. Zou iets krachtiger kunnen stappen. In draf zien we voldoende buiging in het achterbeen, maar blijft daarin wel wat op de voorhand. Dus Merrie nemen we op in het stamboek vandaag met een derde premie. Dan hebben we nummer 20. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat. Zou voor het mooi iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Wel een sprekend hoofd heeft en een goede halsvorm. Verder een correcte bovenlijn. Kruisje zien we graag wat minder hellend. Wel voldoende lengte. Wel een merrie die ook veel behang heeft. Het beenwerk voldoende kwaliteit. Ook wel royale hoeven. In stap, ja, dan zien we toch graag dat hij wat meer gelijkheid toont in zijn voorbeen. In de draf, daar heeft hij een goede houding en ook goed gebruik van het achterbeen. Loopt daar ook heel makkelijk in balans. Die toonde zich goed in draf. Vanwege de stap vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan gaan we verder met nummer 23. Een merrie die voor het mooie iets opwaartser gebouwd zou kunnen zijn, maar verder evenredig gebouwd is. Het hoofd zou iets sprekender kunnen, maar verder voldoende in het rastype staat met een goede halsvorm, voldoende lengte daarin. Correcte bovenlijn, de hoofd-halsverbinding zou wat lichter kunnen zijn. Het kruis heeft een voldoende ligging, ook wel voldoende lengte daarin. Het beenwerk voldoende kwaliteit, heeft ook wel wat royale hoeven. In stap zien we voldoende ruimte. Bewegingsafloop van het voorbeen zou iets correcter kunnen zijn, maar zodra het zich ontspant dan is ze voldoende takmatig. In draf zien we veel zweefmoment, ook een goede souplesse, loopt makkelijk in balans. Mede ook door de goede draf vandaag wordt deze merrie ster met een tweede premie. Dan hebben we nummer 21. De merrie die goed belijnd is, een sierlijke beleiding heeft, een goede romprichting, lang gelijnd, wel een moderne opdruk heeft, een sprekend hoofd. De hals heeft een goede richting, ook een goede lengte, correcte bovenlijn. Het kruis zou iets langer kunnen, het is ook wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, het achterbeen zou wat minder sabelbenig kunnen zijn. De stap is ruim, heeft ook een goede takt in de stap. We zouden graag iets meer buiging en kracht in het achterbeen willen zien. In draf daar zou het voorbeen iets verder naar voren gezet kunnen worden. Wel voldoende kracht, maar zou wat meer in balans kunnen lopen. Want deze merrie vanwege het zeer correcte bouw en ook het royale rastype van deze merrie verdient ze een ster met een tweede premie. Dan hebben wij nummer 22, ook een langgelijnde merrie. Die verder wel voldoende in verhouding staat. Sprekend hoofd, een goede halslengte die verticaal genoeg gesteld is. Ja, de bovenlijn zou in dit geval wel wat sterker kunnen zijn. Het kruis heeft voldoende lengte, iets hellend. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. In de stap daar zien we voldoende activiteit en ruimte. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. En ook deze merrie draaft met een hele goede tak. Ze is heel takvast in draaf met een heel goed zweefmoment. Die loopt ook heel krachtig en goed in balans. En deze merrie juist op de bewegingsvorm stap en draf verdient ze haar ster met een tweede premie. Eigenaren van harte. Ik wil deze ook wel voor u los doen hoor.
Jongen, jongen. Dus ik ben met mijn vier gekocht, ik ben ook met z'n vier wat ik heb. Toen kreeg ik bij die laatste werpdatum gewoon al meneer die inderdaad geworpen heeft. Ja, die hebben niet zoveel hebben we gehad. Ja. En die 3-jarigen hebben dus allemaal nog niks. Die staan Nee, allemaal die- leeg. Maar nu de ja, 4-jarigen precies. zie je inderdaad wel. Ja, die laatste heeft er geen veulen gehad, maar de andere Ja. twee wel. Ja. Oh, dat zijn de laatste 3 of niet? Oh, nee. Nee, dan op het allemaal nog 6. Kijk, mijn collega moet helpen met subwielen. Nummer 25 mag naar binnen. Tweede premie dus een Weet je wie je voor moet brengen? Nog even 26, want die anderen zijn nog bezig. Dus, ja? Even door, voordat het naar zijn. Oké.
Niels, het is Doortje. Doortje doet niet mee. Ah, Doortje. Lotte. Die is nu. Ja, goed, daar gaan we wel in. Oh nee, je staat nu in de wedstrijd. Oh, dat kan je nog niet. Oh, ja. Stap maar hoor. warm te worden, hè? Ja. Als het zo afgelopen is, want als het zo doorgaat, dan wordt het heel heet. Dan wordt het wel steeds, ja. Ja, het zou ook 26, 27 graden geloof ik moeten worden vanmiddag. Oké, ja. Dat is maar goed dat het een beetje bewolkt begon. Ja, ja, inderdaad. Dan was het morgen zelfs mistig. Ja, ik schrok, nou, ik zag echt bijna niks voor mij thuis hoor. Want hier werd steeds lichter in de lucht. Ja, voor mij zo. Ja. En jij rijdt ook wel alle keuringen en zo achterna? Ja, eigenlijk wel een beetje. Vooral voor KVS heel veel. Ah, oké. Dus dan, de ene keer heb ik geluk, dan is het ergens in Friesland. Ja.
ja, dit is dan voor mij wel 2 uur rijden. Ja, Maar ja, dat hoort erbij. Ja, dat je er ook in Vragender was je er ook bij. Ja, klopt. Ja. Dus, Ja. Ja. Ja, we doen het eigenlijk met een vast clubje, zeg maar. dat je het een beetje rouleert wie wat doet. Ja. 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 Nee, ik hoef niet, dankjewel.
Ja, toen ik hoorde net dat hij toen zomaar terug. Ik denk, oh, dus dan zou ik nog wel even vragen welke volgorde ze terug moeten komen. Of ook inderdaad op pik. Ik denk, oh, misschien is het net wat anders, maar... ja. Het zal wel, toch? Allemaal loslopen, toch? Nou, nog 4 uur te gaan. Daarom staat er achter de ster niet 1, 2 of 3. Er staat overal, zoals hier ook. En dat is gewoon de sterpredicaat is het belangrijkste. Dus of de eerste of de tweede. Met derde preek worden ze sowieso geen ster. En een eerste of een tweede predikster kan het zijn. Ja, precies. En dat staat wel op het papier, maar niet hier bij de benoeming. Nee, het is jammer dat het hier niet bij staat. Nou, het is voor de predicaat niet belangrijk. Dus de ster is belangrijk. Dat is voor de lezer misschien wel. Ja. Je is wel weer wat meer aan het draaien nu. Ja. Ja. Ik ben ook nog een beetje aan het twijfelen. Ik wou laatst denk ik voor de eerste wedstrijd rijden, toen hadden we een hoofdbui in Hemelo, dus toen ging de wedstrijd niet door. Dus was het buitenbak helemaal onder water. Dus toen hebben we dat toch maar niet... Maar dat is met je Mary bij vorig jaar ook een wedstrijd of die Ja. jongen? Met die, Nee, die ben ik aan het beleren. Die oh, jongen. Dus dat, daar zit ik nu wel op, maar dat is niet zo ver dat ik heb net een rem en een stuur, zeg maar. Dus vanavond komt Marine mij nog weer helpen, want ik ga er ook niet zonder hulp op. Nee, dat er iemand bij is. Ik begin met de longe en dan zeg ik, nou, ik voel het safe, dan laat ik hem los. Ja. We zijn nu net de tweede keer aan de longe bezig geweest en dat ik nu los ga. Maar niet mijn... Ik had iemand die me kan inrijden, zeg maar, die kan beleren. En die komt niet meer in principe. Tenzij ik zeg, ik vertrouw het niet, maar in principe heb ik niet het net een vrouwtje wat mij dus ook helpt met haar een beetje in beweging te houden. Ja. En ik heb vandaag ook tegen haar gezegd, zorg dat je rijbewijs hebt, want jij gaat hem uitstappen. Ja. Ja. Want zij moet er uiteindelijk ook op. Ja, ja, dat is makkelijker als jij dan even weg moet of weet ik wat. Ja. Zijn makkelijker dat je ja. En ik hoop eigenlijk dat zij er zo dan zit met dat zij hem ook wil diensten ook wil overnemen. Met de voorwaarden wel dat hij bij mij stond. Ja. Dus je eigen mening pakt die goed op? Want die ja, ik ben nog niet helemaal, ik moet conditie gaan krijgen. Daar gaat het gewoon. Want ze is wel op zich nu wel werken. En ze is door de dip helemaal, zoals laatst al het koorts. En ze moet schimmel, mijten en koorts. Dus daar trouwt ze nu wel echt uit op. En ik heb nu supplementen erbij gegeven om dat immuunsysteem even te boosten. En dat lijkt echt wel goed uitpakken. Maar ik mis gewoon nog het moment dat ik een paard een uur kan rijden. En ik kan deze echt geen uur rijden. En het kan ook gewoon in het paard horen. Hè. Dat vind ik nog lastig. Dat is voor mij een beetje in. Ja. Dus straks moeten ze allebei nog even wachten. Maar ik denk dat ik eerst Maren doe en dan kan met deze even een hapje eten. En dat kan dan even niet gaan doen, want dan heb ik schaduw. Die ligt nu vol in de zon. Oh, het wordt niet warm hoor. Ja, het wordt niet vies. Je weet op die jongen zitten, die gaat dan ook niet veel gekke dingen doen. En dan, 1, 6. Dan gaan ze erin dan. Gaan ze niet naar weg. Oh, die zoon staat niet met 6 in. Ah, kijk. Die is een eerbeek aan het doen. Gaat ook nog door. Ja. Ik moet even nu over en het stuk en het wordt er allemaal hier zo. Dus ik zie heel standje de jongen, zeg maar. Oh ja, en dan nu voor avondschool en dan ouder ouders school. Ja, we zijn inmiddels verder met de stamboekmerries die eventueel hier komen vandaag voor graadvolging. Bij ons in de baan nummer 27. Dat is wel een voldoende lange lijnenmerrie die wat opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. De hoofd zou iets sprekender kunnen, wat zwaar in de hoofd-halsverbinding. De hals wel voldoende verticaal, zou iets meer lengte kunnen hebben. Het schouder is ook wat stijl gesteld. Wel een sterke bovenlijn, iets strak op de lendenen. Het kruis zou er graag iets minder hellend willen zien. Wel verder voldoende kwaliteit in de beenwerk. Het achterbeen zou er graag iets minder sabelbenig zien. De stap is voldoende takmatig. We zouden graag zien dat ze de bovenlijn daarin wat meer loslaat. En ook wat meer ruimte daardoor kan maken in het voorbeen. In draf dan zien we eigenlijk een klein beetje hetzelfde beeld. Zien we graag wat meer souplesse en wat meer lossigheid in die bovenlijn. Daardoor blijft ze ook een beetje op de voorhand. Vandaag geen premie voor deze merrie.
Zo, we kunnen opstellen. Beginnen we met nummer 26. Nummer 26 is een merrie die wat opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel voldoende sprekend is, wel edel is in het hoofd. De hals is voldoende verticaal, ook voldoende lengte daarin. De bovenlijn, met name de lendaansluiting, zouden we graag wat sterker willen zien. Het kruis is ook wel vrij hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk zal iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. En ook het voorbeen zou iets correcter gesteld kunnen zijn. In stap zien we voldoende tact, maakt er wel voldoende ruimte in het voorbeen. Het zal wat meer buiging en kracht in het achterbeen kunnen hebben. De draf laat een goed zweefmoment zien. De achterbeen wordt voldoende gebogen, zal wel wat meer onder de massa geplaatst kunnen worden. Deze merrie krijgt vandaag een derde premie. Aan nummer 25. Een merrie die iets edeler in het hoofd zou kunnen zijn. Wel een voldoende halslengte heeft, wel iets verticaal gesteld. Voldoende verticaal gesteld is. De bovenlijn zouden we graag wat sterker willen zien. Ook het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Het is wel voldoende qua lengte. Ook het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. Heeft wel voldoende royale hoeven. De stap is ruim, laat een goede tact zien en is ook krachtig in de stap. In de draf daar zien we voldoende houding. En voldoende buiging in het achterbeen, maar zal wat meer onder de massa geplaatst kunnen worden. Ook deze merrie vandaag door een goede beweging een derde premie. Lisanne, moet de 28, 29 geleidebaan in? Volgens mij wel daar. Het staat vooropstelling. Het is 28, 29 staat wel vooropstelling. Dat werd graag. Allebei tegelijk mogen ze erin.
preferenties. Dat je 2 keer dat hij op 4 preferenties komt. Ja, volgens mij wel. Dat weet ik ook niet helemaal. Ja. Dat is toch wel leuk dat het erbij zegt. Heel erg mis in de fokkerij is die man uit Brabant, die ketting. Die heet ook een café. Een heel grote, dikke, zware man, die is overleden. Ja, het komt af en toe als een paarden van me tegen met van de ketting. Ja, een hele bijzondere man. Dit is echt een heel klein gebeuren. Ik heb zo klein nog nooit meegemaakt. De laatste fokdag van de vereniging daar is van 100 paarden. Ja. Er is er eerder een fokdag geweest dit jaar of niet? Wij hebben een fokdag gehad in augustus, half In augustus. augustus, ja, dan is het natuurlijk veel drukker. Ja, toen hadden we nog 100 paarden. Ja. Dat is maar 30 vandaag. Ja, want waar hebben jullie de fokdag gehad? In Vragendijk. Wat? In Vragendijk. Vragendijk. Ja. Nog iets meer richting Winterswijke kant. Oké. Een mooie locatie hoor. Ja. Ook mooi op zand. En, ja, mooi gevoel dingen hadden we. Nee, dat is ja, een mooi showblog hadden we nog. Dat was wel leuk. Ja, dat gaat ook uitgebreid hè, met allemaal wagens met spullen. En ja. dat gaat natuurlijk ook. Ja, dat klopt. Dat is ja, maar ook prijzen en gaat allemaal net even op. We gingen altijd naar Assen. Oh ja. Dus heb ik die HC of dat hele grote, alles wat er nog bij die accommodatie met die mooie buitenpakken? Ja. Als ze de training zouden vertellen wat ze doen, ben je dat dan niet? Soms wel, soms niet. Ja, maar dan wil ik ook wel eens benieuwd worden bij de keuring. Ja. Ik kijk soms wat meer naar in het zadel, zeg maar. En dat is soms toch net even wat anders dan soms wat ze voor de keuring doen. Ja. Toch wel, Oké. ik hou me meer met de kop erop, weet je wel. Dus iets meer daar. En bij de keuring zie je dat meestal even minder. Dus ja. Ja, goed, als ze de bouw ervoor hebben, dan kunnen ze daar natuurlijk altijd naartoe, maar sommige paarden doen het al. Ja, alles wat je zelf hebt, daar hoeft een paard geen moeite voor te doen. Zoals Jasper. Ja, weet je, dat vond tot einde toe ontroerend paard. Norbert was langbenig. Ja, Charlo. Soms als je bij de Liefkruis, dan denk je, nou dan moet de topper uitkomen en dan komt er en dan zie je de mensen ook wel. Dan denk ik, nou, geef die kramme mensen. Ja, en dan komt er lekker in thuis. Dus ja, ja, ik was altijd heel erg weg van Peer. Oh, dat is inderdaad een wedstrijdje van mij die hard weer beweert. Die van de moederskant een vrij lastig karakter. Dat was niet van Beert hoor, maar dat was van Jacob was weg van de Ik ging nog even spullen, hè? Er stond zoveel meer spullen.
Dan ben je klaar. Mag de andere erbij? Ja, die kan erbij. Mag deze voorop en dan die aansluiten. Goed, we gaan verder met rubriek 12, de premiekeuring van 3 jaar en oudere veulenboekruinen. Voor eventuele stamboekopname en sterfverklaring. We beginnen met nummer 28. Dat is een ruin die voldoende evenredig gebouwd is. Zou iets meer jeugd uit kunnen stralen, wel een sprekend hoofd heeft. Een lange hals die iets horizontaal is, maar verder wel een correcte bovenlijn heeft. Goede kruisligging. Voldoende kwaliteit heeft in het beenwerk. Zo rondom iets stijl gecoat, maar verder wel correct qua standen. In stap en draf laat hij aan de hand een voldoende beeld zien. En zou hij daarin misschien vandaag aan de hand wat meer kunnen overtuigen. Maar deze ruin heeft ook een ABFP-test gelopen. Die dermate compenseert en een voldoende exterieur heeft om deze ruin vandaag ster met een tweede premie te maken. Ja, en dan nummer 29. Dat is een langgelijnde hengst die al een moderne opdruk heeft. Positieve romprichting. Dat is vrijwel horizontaal gebouwd. Een sprekend hoofd, een goede halsvorm die verticaal gesteld is. Sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen, zou iets meer lengte kunnen hebben. Beenwerk voldoende kwaliteit. Zou iets royalere hoeven kunnen hebben. De stap is vandaag is wel ietsjes kwetsbaar. In goede ontspanning dan stapt hij voldoende takmatig, maar het zou wat ruimer kunnen. Het achterbeen kan ook wat meer aansluiten. In draf waardeert hij zich wel op met een goede buiging in het achterbeen. Is krachtig, loopt ook makkelijk in balans. Ook deze ruim vandaag ster met een tweede premie. Eigenaren van harte. Gefeliciteerd Ingrid.
Laat het gewoon doorgaan. De machine is op. Ja. Spannend. Ja. Voor mij. Op de foto. Op de foto. Ja, heel goed. Heel goed. Dat was echt niet de bedoeling. Nou, wat to do? Ja? Eentje. Ja, laat Ik wil niet meewerken aan het meten. Nee, dat is niet. Je bent de hengst of je bent het niet, hè? Wel een Wat beetje zeg je? gehakt, toch? Je bent de hengst of je bent het niet, hè? Je Ja. bent wel een beetje gehakt. Nou, komt eraan. Laat maar gelijk doorlopen. Lisanne? Dat hoeft niet, dat hebben zij al gedaan. Zal ik die vast even terugbrengen naar de chiploop? Goeiedag. Dankjewel. Goeiedag. Goeiedag. 65. Dat is meer zo Ja, met zo'n kap erop. Ja, daar hou ik wel van. Hoe heette jouw paard van Rinsen van de Oosterweg? Jensen van Oostenburg. Oosterweg. Die auto van ik denk Wat zeg je? dus inderdaad dan dat je zo'n kap erop hebben natuurlijk hengsten. Ja, precies. Ja. Heel mooi. 3,5 uur. Oh, dat is heel veel Telegraaf. 4,5? Waar rij je Telegraaf? Ja, voordat je weet daar Toch nog een 4 jaar. Nee, het is 3 jaar. 3 jaar. 3 jaar. Ja, ik kom daar. Hij is een beetje onder de indruk van alles. Ja.
zelf Oh, dus, ja, ik had hem zelf heel lang gehad. Dus ging echt wel geweest van 31 toen ging hij ook aan de hand. Dus ja, laat zien dat hij zich echt wel overnemen en van me heen. Dus ik was gelukkig overtuigd dat ik hem ook nog goed te huis zou krijgen. Daar was je geen Ja, dus daar was het nog in. Dus, en we hebben nog steeds bezoek dus nu in Utrecht geweest kijken en dat is wel leuk. We hebben nog steeds wel veel contact. Leuk. Nou, dat is leuk. Ja, dat heb ik zelf ook al, want voor mijn paard gaat natuurlijk een bedrijf nog altijd. Dus Ja. dat, Ja, dat is de meeste mensen die het houden zijn van alweer een leeftijd. ja, ik heb nou, ja, ik wil wel zo eentje zo, ik kan wel weer door met een ander, maar dan moet ik wel even toevallig hebben of die goed weg is gekomen. Ja, ik heb echt ontzettend veel jullie. Maar die had het gewoon net niet ingekregen. Nou ja, dus ze zegt toen wel, maar daarna is het eigenlijk ook weer te sportief. Gaat nagen en goede keuzes maken. Maar ik vind het wel wat groter, dus ik denk, ja, weet je wel, nu kan ik weer wat meer en nu was wel lastig, maar ja, gelukkig nu. Het huis nog steeds contact met contact geweest weer. En super lieve mensen, lieve mensen hier. Dus we zijn er heel blij mee. En precies wat ze wil, een familiepaard. Die wil dan zit zij erop en zijn dochter erop. En ja, hoe leuk is het? Ja. Dat dan bij jou stil blijft staan, dat dan het paard lekker door kan komen. Ja, en dat was ook een paard die ze zelf al een paar jaar niet gereden had. Het is heel bak van zichzelf. Ja, ik had hem ook wel flink doorgereden, dus het was gewoon echt super braaf, super snel. En in de omgang super lief. Dus dat vind ik fijn. Hoe meer mensen in de stal, hoe beter. Maar ik zet mensen vol. En die waren echt mensen die dat ook zochten. Dus dat is heel fijn dat het goed ging. Ja. Maar ik heb een hele nare ervaring gehad met dat paard van Jutta. Ja. Ze hebben laten behandelen met Ramadan. Ja. Oh ja. Dat scheurt in de angst. Normaal, die zeggen, dat moet je niet vertellen. Als je dus bang bent, dan heb je toch zoveel niet. Ik heb nooit tegen dat het zo zou spelen. Nee, fijn. Grote beesten. Dat zie je helemaal als hij draait. Klaar wat nog? Klaar Ik vind het helemaal Met voorbenen krachtig en met de achterbenen niet zo sturen. dat is natuurlijk niet te doen. Niet te doen, ja. Maar hij is goed getraind als je dat zo ziet. Hij ziet er mooi uit. Kom, doe maar even op. Rustig. Hij is wel lekker los in zijn rug. Dat zijn dus sommige mensen die denken, god man, dat is ook zo. Die strakke rug. Ja, heerlijk, ja, precies.
staart echt ontspannen loopt. Hij is zo heet. Ja, ja. Hij luistert wel heel goed naar milieu. Goed, gaan we verder met het laatste paard van vandaag, nummer 30. Dat is een hengst die voor eventueel sterk komt. Dat is een hengst die iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn, maar wel evenredig gebouwd is. Een sprekend hoofd heeft, de hoofd-halsverbinding zal wat lichter kunnen zijn. De hele hals doet wel wat zwaar aan. Het is wel verticaal gesteld met een goede lengte. Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn, ook iets meer lengte kunnen hebben. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De hoeven zouden iets royaler kunnen. In de draften zien we veel souplesse, veel kracht en ook een goede buiging van het achterbeen. Kan daarin ook wel makkelijk schakelen. In de stap vandaag helaas heeft hij toch moeite om in rust zijn goede ritme te vinden. Zit voorbeen snel weg, dus zou het toch wel takmatiger moeten zijn. En vandaag helaas op stap geen ster verklaard.